In deze 6e uitsturing van Romte komt de Tuinclub voor Koudem voor het eerst bij elkaar om plannen te maken. Is er een meet and greet in Blijen met Ruud Reutelingsperger, de ontwerper van de terp van de toekomst. En is er van de euforie van verleden weken bij de Pijnemieren net zo volle miroor. Romte, waar we eigenlijk hier Jan om invulling te Jan aan de wensen die te leven in het dorp. Romte, ik omdat er een hele grote kabel is, maar een heleboel romte en voor hem even achter de BM, daar zit ik nog een heleboel romte, dat komt er ook bij. Dus we zijn rijk, om het zo maar te zeggen. Het is ook bedoeld omdat onze organisaties eigenlijk de meerschap romte aan willen om dit soort dingen maar te doen. Romte, zoals wij zeggen, veel ik joert de romte om je eigen invulling eraan te gaan. Onze oproep je joert om denken in mogelijkheden en net in belemmering, dus veel je vrij. Neem de romte. Daar wil ik het eerst bij letten. Het is heel mooi en de Tuinclub van Koudem is voor het eerst bij elkaar om na te denken over de inrichting van de tuin. Jonken de meesten die het bij de ledengeerkomsten van Dwarpsbelang opjoen ha, binnen er een landschapsarchitect, de architecten van het nieuwe plan en mensen van het land, die het aansluit ook een plak krijgen op het terrein. Dit kon het helemaal van mezelf eerlijk te wezen. Ik werk hier bij het land en ik heb een les en activiteitenmedia georganiseerd. En daar hebben zowel verwanten als cliënten dingen betocht. Dus ik denk, ik neem dit maar gewoon mooi. Wat interessant voor ons is als fysiotherapie is het eigenlijk een soort verlengstuk creëren richting de oefenruimte wat er is. Maar ook voor bewoners een uitdaging in beweging zien. En ondanks dat we met een doelgroep bezig zijn die misschien kwetsbaar zijn, is het ook belangrijk dat mensen ook de uitdaging blijven zien, hoe hoog de leeftijd ook is. Het glooiend aangelegd. Wij hebben Koudem net op een kam, hè? Dus we zitten gewoon met hichtenverschil. En ik zou mooi vinden, want we dat op een of andere manier hier in de hele overleg ik weer waarom vinden. Want dan jij hebt het bij Koudem. Want dat hebben we natuurlijk altijd rond die hichtenverschil. De initiatiefnemers van de Pijnemieren hier in verleden weken een feestje. Het bestemmingsplan wie unaniem goedkeurt door de gemeente. Maar van dat euforische gevoel is net zo volle miroor. Het project leidt voor eerst stil om te bezwier maken is bij de Rie van Steert. Mijn kabel is 24 en 26. 26 is 1500 vierkante meter. Daar kom ik met mijn huis en een bijgebouw op mijn carport. En een geitenverblijf en die 24, dat wordt het weiland van de geiten. Hopen en wij gaan ervan uit dat de eerste peel op 1 december gaat werken. Hoe stemmen we er al voor? Er binnen bij de Raad van State een aantal bezwaren in zinnen. Voor uw voortgang is het wat jammer dat we net erop pakken kennen, want we hier heel graag op 1 december de eerste activiteit gewoon in het gebied, maar dat slaagt het nog even net. Jentje Steegstra is nog altijd een vol vuur over het initiatief van de Pijnemieren. Het is aan het begin van het transitie en denken. We moeten het daar naar een duurzame wereld. Gas is eindig. We hebben geen gas in de Pijnemieren. Dus je kent een hele oors met vraagstukken om die wat meer abstract binnen. Nou, en dat had mij enorm volleerd en ontdenken zet van yes, dit is meer dan alleen nog maar in de Pijn en regionaal en in Smellingelaan. Wat vinden jou van jouw eigen omjouwing? Is deze wel green genoeg? Jouw mening en praat mij op romte.tv. In Blijen had Ruud Reutelingsperger een meet and greet met de meesten uit het dorp. Hij wil van haar graag weten wat ze vinden van het ontwerp en wat ze zelfs nog aan ideeën hebben. Nou, ik zou in ieder geval wel willen dat individuen
het gebied in kunnen, veel gemakkelijker. Ja. En ook tot het water kunnen lopen en er eventueel kunnen zitten. Ja. Ja. Maar ook groepen van mensen. Voor mij is sterpen, we gaan met z'n allen er picknicken. Ja, ik ben gewoon een kortere lijnen, dus op een gegeven moment is het een beetje frustrerend dat er al zoveel overleg, nog meer overleg en weer overleg. Ja. En op een gegeven moment in dezelfde tijd had je de terp ook bijna al op zijn plek kunnen hebben. Palen zijn in feite alleen maar het fundament. Ja, precies. Ja, ja. En daar kan je van alles mee doen. Ik kan me voorstellen dat je daar de lap omheen hangt en daar een prachtig dal een keertje van maakt of zoiets. Ja. Maar ik denk wel, als je op een gegeven moment ook een beetje een besluit moet forceren, dan kan je nog wel heel lang naar elkaar lopen kijken, maar dan denk ik, kunnen we nou eindelijk eens een keer een knoop doorhakken. Ja. Wij weten allemaal wat de locatie is, we weten allemaal hoe we er willen komen. Ja. Dat zijn allemaal eigenlijk helemaal geen vragen voor ons. Er is voor eerst nog een heel soort geduld nodig in Blijen. In Koudum wordt er nog brainstormd over de mogelijkheden voor de tuin. Het initiatief om het op deze wijze aan te pakken valt goed bij de dorpsbewoners. Dat is heel goed. Dat is heel goed. En ik denk dat het goed aangevoeld is. En het is ook tegenwoordig gaat dat zo. Hè? Iedereen wordt in gekend. Maar soms is het ook voor de flauwekul. Maar ik denk niet dat dit voor de flauwekul is. Ik heb een aantal jaren bijen gehad. Ik zou hier wel via een imker bijenkasten willen hebben, een bijentuin, een kruidentuin. Ik heb het idee dat die buitenboel ontzettend belangrijk is. En ik beleef zelf dat als je naar buiten gaat, dan kom je in een andere wereld. Dus als je die mensen op een of andere manier die daar wonen naar buiten krijgt en mensen uit Koudum daar krijgt, dan kun je daar een mooie ontmoetingsplek hebben van mensen. Ja, door nou input binnen te vliegen zeg maar, van andere partijen, opeens ideeën. Hey, dit kan ook en dat zou ook kunnen. Ja, is goed hoor. Door de opbrengst is het heel duidelijk dat er een heleboel ideeën binnen. Koudum is zeg maar de tuinbouw, biensies, Koudum met biensies. En dan juist ik waarom dat het terrein glooiend is. Dan zei ze dan dat ik dat soort dingen waarom komen. Dus en als dan juist hoe de verschillende opbrengsten van de meesten die doen we allemaal bijen. Iets met de tuin, bijen, je jaar de mooiste dingen. En misschien zullen dingen afvallen, maar ik vind dat er zulke ideeën binnen. En er zijn zelf nog een aantal ideeën en ik daar nooit in tocht. En er weer zelfs een keer van nou, toch eerst maar een liedje de boel baan of iets oors, waar ben ik wel wat bezig kennen. En lees er maar een betonvlerk in, want dan kunnen ze de zwinters ook even ijzen of tenminste op rieden. Nou, en dat is wel aardig, want ik denk, ja, dat is een dubbele broek en dan krijg je in ieder geval reuring en beweging. Maar dat is eigenlijk wat we zieken. Ja? Oké. Ja. Na je weekend zorgen we wat de bewoners en het personeel van de verbouwing vinden. Eerst zien. Daarom. Maar eerst zien, daar gaat het over. Ja. Zo is het. Ze kunnen het allemaal mooi vertellen. In Snits had de buurtuin weer helemaal over de kop west. Alle bjemmen masten eruit, omdat ze haast versoepen. Ze binnen op een ei in de groentzet op een verheging. Maar op het bordersterrein is ook van alles mis. Het bordersveld, dat wie heel ongelijk en het gas kwam net goed uit. Daar wie ook dat er wetter op steen bleun en als er wetter op steen bleun, verrot het gas gewoon. Dus daar is ook nog weer van alles gebeurd. Ook een oppervlakte drain en werd op naai onvuld om de oneffenheden voor te helpen. Ja, we moeten nou maar weer afwachten hoe het verder gaat. Ik dacht echt, dan stap ik weer om. Ik ben begonnen met mijn studie. Ik denk, nou, daar ga ik mijn aandacht in zitten. En dit nou droegen we het meer mensen. En nou, dat gebeurt ook wel. Maar ja, hier is toch nog steeds heel veel vuur voor nodig om dat klaar te krijgen. Er komt nog een evaluatie bij de gemeente over het hele traject. Vanzelfs zullen we daar ook bij wezen. Na je weekend zorgen we wat de bewoners en het personeel van de Vinken van de nijbouwplannen vinden. We er in orde bekeken begonnen met het werk aan het Molenbos en had Ruud Reutelingsbergen een meeting met archeoloog Manschepers. Wat vinden jou van jouw eigen omjouwing? Is het wel green genoeg? Jouw mening en praat mij op romte.tv.